Welkom op de livestream. Vandaag zijn we de 4 augustus 2023 en de aflevering is 25. Dus we zijn nu al aan de 25e aflevering. En ik zou willen praten over de pas ontdekte LK99 superconductor. Dus die conductor gaan we een beetje over praten. Dus zoals jullie weten kunnen jullie enkel op YouTube meepraten met mij, vragen stellen. Dan gaan we dat samen onderzoeken. We gaan ook aan ChatGPT vragen wat hij ervan vindt. Ik heb ook een filmpje gevonden in het Engels over een programmeur die denkt dat er wel of geen probleem zou zijn met de blockchain. Omdat dat direct en indirect ook probleem kan geven met superquantumcomputers. Dus de bedoeling is dat we samen naar het filmpje kijken. Ik zal het vertalen in het Nederlands. Maar dat is enkel op YouTube natuurlijk. Dus nu stream ik op Twitter, die ik zal noemen in de toekomst Twitch, op Facebook, op mijn profiel op Facebook. Maar ik wil niet over crypto praten op Facebook, dus op LinkedIn ook niet. Dat is allemaal voor DVC Graphics en voor mijn privé. En enkel op YouTube, op mijn kanaal, wil ik praten over alles wat te maken heeft met crypto en technologie. Dus ik ga nu eventjes een filmpje laten afspelen met de sponsors. En daarna praten we verder gewoon op YouTube. En zoals jullie weten, elke avond ongeveer om 21 uur kunnen jullie meepraten over bepaalde problemen en goede dingen ook natuurlijk in de cryptowereld. Oké, ik zie jullie straks tot binnen 10 minuutjes ongeveer op YouTube. Tot straks. I'm sorry I hurt you, I just took a detour. I'm trying to get back on the road. I don't wanna leave here before I can see you. I'm turning my cheeks blue, been trying to reach you. And we got things we gotta own. And there's something you need to know. And there's something you need to know. Sorry, but I don't
there's something you should know. Before you let it go, there's something you should know. Let it go, stop letting it take control. Before you let it go, you should really know that I'm all about you, all about you, all about you. That I'm all about you, all about you, all about you. That I'm all about you, all about you, all about you. Before you let it go, there's something you should know. Let it go, stop letting it take control. Before you let it go, you should really know that I'm all about you, all about you, all about you. I just wanna take you somewhere to make you shiver to the bone. 'Cause you're melting my heart like snow. This is where we break through, we're burning the bridges home. It's time that we take control. And baby, don't ever let it go. Before you let it go, there's something you should know. Let it go, stop letting it take control. Before you let it go, you should really know that I'm all about you, all about you, all about you. The air inside my lungs, I'm breathing. You don't even have to say I do. I'm sorry, but I'm nothing without you. If I had the words, I'd say it. You don't even have to know what to. I'm sorry, but I don't know what to do. Before you let it go, there's something you should know. Before you let it go, there's something you should know. Let it go, stop letting it take control. Before you let it go, you should really know that I'm all about you, all about you, all about you. That I'm all about you, all about you, all about you. That I'm all about you, all about you, all about you. Zo, dat was dus het kleine sponsor-reclame gedeelte. Nu ga ik dat even afsluiten op de andere kanaal en we doen enkel verder op YouTube. Tot straks. Oké. Kom je nog weer of wat? Wanneer kom je terug? Wanneer kom je terug? Oké. Manu. Opa is weg met de hondjes, hé. Oké. Dus, we doen enkel verder op YouTube. Nu. Ik ga mezelf verkleinen. Dat jullie kunnen meevolgen wat ik zeg. Op...
Zo. A lot of buzz going around about superconductors. Dus die vertellen dat nu ook vertellen, dat je overal reclame ziet over superconductors. En zeker die LK99 superconductor. Hè. Dat is wel iets waar je zeker rekening mee moet houden. En zeker je moet op en verdiepen. Hè. And also aliens. Those superconductors are of course what I want to focus on in this video because we could have seen a massive breakthrough for this technology. Wat is dat? Is dat iets is die te maken heeft met aliens die op de aarde gekomen zijn? Ik weet niet of je erop gelet hebt, maar ze zijn er ook veel mee bezig in de media dat er intelligente leven op aarde zou gekomen zijn, nu of vroeger. Ik ga niet zeggen of dat waar is of niet, ik weet het niet. Ik geloof niet in die rare dingen, maar die superconductor dingen, dat zijn dingen dat ze nu in Korea geloof ik mee aan het testen zijn. So first let's start off with why. Well, in order to understand the why, you have to first understand what a superconductor is in the first place. And now I don't pretend to be a physics expert on this channel. I'm not a physicist by any stretch of the imagination. But I do understand enough to how it can impact things that I understand extremely well, like computing, blockchains, and crypto. So let me give you a high-level overview of what they are. So let's break the word down. You know, conductor is in the word itself. So what is a conductor? Well, it's a mechanism that lets electrons flow through it, or said another way, just to conduct electricity. Now, the problem with a lot of our current methods for conducting electricity is that there's a lot of efficiency loss. Now, a problem with a lot of our current methods for conducting electricity is that they have resistance. So there's inherent... minuten, want dat duurt 8 minuten vooraleer de zon licht schijnt op de aarde. Dus zou dat in plaats van 8 minuten, zou dat in energie dat er daarvoor nodig is om dat te laten passeren door die... stop because of friction. If the toy car slows down and stops completely, you have to... Dus als je met autootjes speelt en je laat autootjes in die baantjes lopen, dan stopt die auto's. Waarom? Omdat de wielen niet meedraaien. Dat is frictie. Hè? Dus als de wielen meedraaien, dan gaat die sneller vooruit. Push it again to keep it going, okay? But imagine if you had a toy car that you could put on a surface and then you could push it and it would just keep going forever without you ever having to push it again. That's really an analogy of what a superconductor would look like. Dus wat dat hij ook zegt, stel je voor dat je een autootje hebt of een vliegtuig dat je eigenlijk gooit en er is geen frictie, dan blijft hij eigenlijk doorgaan. Hè? De reden waarom dat vliegtuig bestaan al lang, maar die moeten gekoeld worden tot dat bijna het absolute nulpunt. En nu is het doorbraak dat dat niet meer nodig is. Medical worlds, but they have a few major problems, again, from my understanding. Number one is that they require incredibly low temperatures in order to operate. You know, if you're going to get the full benefit of that superconductor, you would need temperatures close to absolute zero in Kelvin, which would be basically minus 273 degrees. Dus om een superconductor te hebben met de technologie dat we nu hebben, is er 273 graden Celsius onder nul nodig om dit te kunnen realiseren. En nu met die nieuwe technologie, met die LK99, is dat niet meer nodig. Celsius or minus 459 degrees Fahrenheit. And or you would need really specific atmospheric pressure in order to pull this off. Now again, that's my understanding of this current situation, and what's so big about the latest LK99 superconductor that people are talking about is that it can basically operate in normal atmospheric conditions. So basically at room temperature with normal atmospheric pressure, meaning that you don't have to have these insane circumstances to create one and have it function. Now the time... Dus wat dat hij zegt, zoals jullie weten, Bitcoin is een proof of work. Proof of work zijn er machines nodig voor die berekeningen te doen, van de transacties van de ene wallet naar de andere wallet. Dus er zijn voordelen en nadelen. Het voordeel zou kunnen zijn dat we die superconductors kunnen gebruiken om goedkoper te kunnen Bitcoin minen in de toekomst. Maar nadeel is dat er supercomputers, superquantumcomputers kunnen gebruikt worden tegen de Bitcoin om bijvoorbeeld
portefeuilles. Dus jullie weten dat er een openbare sleutel is en de private sleutels, dat zijn die 24 woordjes dat je hebt, of 12 woordjes. Dus er zullen computers zijn, quantumcomputers zijn, die vanaf de openbare sleutel alle combinaties kunnen controleren om de private sleutels te winnen, en dan ben je je geld kwijt, je bitcoins kwijt. Dat is nu heel moeilijk met gewone computers, maar met quantumcomputers zou dat wel mogelijk kunnen zijn. En die superconductors, die LK99 superconductor, zou kunnen een nadeel zijn, omdat ze dan zo de private sleutels kunnen achterhalen. Ook de technologie van de blockchain is een double spending. Double spending wil zeggen dus dat als je 1 bitcoin hebt, kan je 100 miljoen kleine deeltjes, die satoshis, versturen overal, maar je kan dat maar 1 keer doen. Dus 1 bitcoin kan je 100 miljoen keer verzenden. Het zijn allemaal aparte stukjes. Dus met die supercomputers, met die super quantumcomputers, zal je die ene satoshi 2 keer kunnen verzenden. Als dat lukt, dan is de volledige blockchain technologie naar de vaantjes en verliest iedereen zijn geld. Is dat mogelijk? Is dat niet mogelijk? Ik denk het niet. En we gaan verder kijken naar het filmpje of dat die meneer vindt van wel of van niet. I record this video, the entire scientific community is really split on whether this thing is completely Dat zijn niet eentjes en nulletjes, maar dat is van 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0. En ik denk dat het ook het volledige alfabet is. En qubits into superposition into this coherent state that doesn't that I was talking about before. Blockchains are powered by cryptography from classical computers, and if you can create supercomputers that are widespread in use, then they can essentially crack the cryptography standards that we use on. Dus nu geloof ik dat enkel Google en nog andere bedrijven zo'n quantumcomputer hebben. En ja, in de toekomst gaan ze een quantumcomputer maken op de schaal van een gewone computer en misschien zelf in gsm's. Dus die man zegt, ja, het is nog niet voor nu direct, maar in de toekomst zou het wel kunnen zijn dat er hackers zijn die quantumcomputers zijn en die daardoor de blockchain technologie in gevaar kunnen brengen. Blockchains right now. So basically, they could crack and allowing attackers to forge transactions and potentially steal cryptocurrencies on any type of blockchain that uses proof of work. They could crack the double spend problem, basically allowing people to spend more coins than they actually have in their wallets. You could potentially deduce a user's private key to their wallet by knowing their public key, and also potentially perform a 51% attack on any type of proof of work style blockchain. And so of course, if any of that happens, then that poses a pretty significant threat to blockchains and cryptocurrencies in the first place. So what are my thoughts on this whole matter? Should you worry? Am I worried about this? Is it a real threat? So let's start off with the whole threat part of the equation, okay? We first have to understand whether the LK99 superconductor is in fact legit or is it totally bogus. Again, by the time this video comes out or shortly after, we may know the answer to that question, but let's assume that it is legit, then it could be a threat for cryptocurrencies and blockchain in the short term, not necessarily the long term. I'll talk about that in a minute ago. So first of all, if everything that I'm saying is true, and then we get to that point, we have quantum computers where people are cracking crypto wallets. It's not just crypto that's on the hook, okay? You're talking about every single internet password out there to your bank, to any important financial information, identity theft, all that type of stuff is at risk. It's not just the Bitcoin blockchain, it's not just Ethereum, it's not these other things. It's pretty much everything that we use on the internet right now that has a password behind it. Even two-factor authentication. So it's almost a case where there's not a whole lot you can do to protect yourself from this problem in the short term. Now, over the long term, do I actually think it's going to be a death knell for cryptocurrencies and blockchains? I don't, okay? So here's why. Well, if in fact we do start to see quantum computers become normalized, then eventually that's just going to replace what we do with classical computers now, especially for really high stakes things. And if that's the case, then we can also create quantum cryptography that's resistant to other quantum computers and cracking these encryption algorithms. Now that being said, the threat here is in the short-term intermediate period where maybe a small number of people actually have this technology and can create it and can go do nefarious things before the rest of the system has time to react and fix that. Now again. Dus wat die meneer zegt is,
is nu zijn er niet veel mensen die quantumcomputers hebben. Hè. Misschien bestaan. Ik ga het nu nog een keer vragen aan ChatGPT. Dat is dus een artificiële intelligentie. Oké, dus die heeft wel degelijk heel veel antwoorden op mijn vraag. Dus mijn vraag heb ik een beetje moeten aanpassen. Dus die heeft mij bedankt voor de aanvullende informatie. En er is inderdaad een supergeleider genaamd LK99 supergeleider. Dus die ontwikkelt geen frictie op het vertonen. Wacht, mijn dochtertje moet iets vragen. Wat is er, schatje? Ze vraagt om te mogen meehelpen met huishouden. Dat is, ik denk dat ze iets nodig heeft. Oké, dus om verder te vertellen, hier zijn enkele mogelijke manieren waarop dit invloed zou hebben op het voordeel van een supergeleider. Energie-efficiëntie. Als die geen frictie vertoont bij kamertemperatuur, zou dit kunnen leiden tot aanzienlijke verbeteringen in energie-efficiëntie en elektrische systemen. Dit zou op zijn beurt kunnen bijdragen aan het verminderen van het op dagelijkse schaal. Moet je iets vragen, schatje? Ik ga het doen als je klaar bent. Oké, is goed. Dus op dagelijkse diepte ga ik nu weer vergroten. Dus de MACD ziet er ook niet zo positief uit en de RSI, maar dat is natuurlijk allemaal op korte termijn. Op lange termijn gaat Bitcoin natuurlijk naar boven gaan. Mijn computer is een beetje traag, ik ga een quantumcomputer kopen. Het is nogthans een hele snel en een hele rap computer, maar blijkbaar ben ik weer met te veel dingen bezig. Goed, dus ik kan hierbij laten. Ik zie jullie volgende keer. En ik ga nu afsluiten, beste mensen. Bedankt om te kijken. Hebben jullie nog vragen, kunnen jullie die achteraf nog stellen op Busimatch zelf. Maak er een account.